Lieve allemaal, fantastisch dat jullie hier naartoe zijn gekomen. We staan hier met z'n allen voor de liefde, toch? En om de liefde te beschermen in alle kleuren van de regenboog. Het is hartverwarmend dat jullie hier naartoe zijn gekomen. En dat zonder dat we iets op social media hebben gezegd. Maar we zijn er, we staan hier en we gaan ervoor, of niet? Ja! Het is absoluut neder. Zolang er nog steeds mensen bang binnen en jou thuis zitten, dat ze op stritten binnen omdat ze bang binnen, dat ze ongevallen worden op hoe ze echt binnen, om waar ze echt binnen, dan ben je er zeker om het waarom op te nemen. Als het wel eens mij maken dat mensen vervelend binnen, vervelend doggen? Absoluut. Ik ben dan ook heel erg bezig met TikTok en Instagram en die dingen. Dus online is het natuurlijk volle heftiger dan in het echt. Maar net altijd. En daarom zie ik je nou ook omdat ik volle vrienden had die het mij maken dat ze in het echt of ongevallen worden of bespuugd worden om het samen te zitten. En daarvoor zie ik je nou het. All you need is love. Yes, Love is all you need. ik vind het heel bizar. Ik ken er eigenlijk nog net bij. Ik vind het ook wel een beetje eng worden. Als de politiek dit soort uitspraken doet. Ik werk ook in het onderwijs. En ik zie dat ook in het kerken. Als mensen in de politiek dit laat aanhouden, waarom zou je dan in een minskip hier nog om denken moeten?